Applaus voor onze stadsprins, Maurice. Ja, dank u wel. Dankjewel Martin voor die schoen waard. Dus goed gedaan. Ik weet niet of het alleen is opgevallen, maar het is vandaag zonnig en het gemeentehuis is open. Is door de week is het wel eens anders. Martin, wij moeten nu hier de sleuteloverdracht gaan presenteren. Gaan we dat nu ook voor de eerste keer door een vrouw laten doen? Inneke. En de zal maar Joep heten. Toch? En dan nog bij de meer te veel gaat te zeggen hebben. Dan hebben ze toch wel een probleem. Joep, ik heb met dich te doen. Misschien een van de wenigen. En dan gaan we nu over naar het verhaal met de sleuteloverdracht 2017. Leef carnavalisten. Leden van de Raad van Elf. Oud-prinsen en ministers. Oud-wever. Oud-politici. Oud-burgemeester. Leef Louis van Valkenberg. Een vaste lavaschekker. Nederland heeft de laatste jaren weer vaste voet. Vaste grond onder de voet gekregen. De financieel-economische crisis ligt in Nederland achter ons. Maar in Valkenberg nog niet gans. We leven in een welvarend en aantrekkelijk land. Ook in vergelijking met Angola. En we beschikken over goede voorzieningen, een goede infrastructuur en een sterke rechtsstaat. We hebben hier gaat een kreutje op te zien en op weer te boeren. Tot zoiets heeft onze koning Willem-Alexander mijn tekst voor de sleuteloverdracht gewoon geklaut. Die heeft er geklaut voor zijn laatste troonrij. Ik neem hem dat niet kwalijk. Hier is zomaar een mens die een dag kapot moet krijgen. Hij heeft de afgelopen jaren een gans kabinet met ministers en staatssecretarissen gehad. En ik heb het tot nu toe zonder ook maar één minister moeten doen. Gelukkig was er een goede samenwerking met de Raad van Elf, de oud-prinsen en ministers en de jeugdcarnaval. Daarneven het prinses Monique sinds vandaag voor vreugde de koningin. Dus ook ik heb verjonging in het huis. Ik mag straks bij de prinses lopen en niet bij de koningin. Ook zal het altijd mijn prinses zien en blijven. Met of zonder het kroontje van de oud-prinsen en ministers. Die ze altijd mijn prinses. Wie gezag, Valkenberg aan de Geul krijgt de komende 3 dagen en daarna de mogelijkheid om uit de taal te kropen en de vleugels uit te slaan over de rest van het Limburgs Heuvelland. Wat dit college en deze raad niet is gelukt, moet mij als prins Maurice I toch zeker lukken. Als geboren te Bannetener ben ik in de weg gelegd om alles glad te strijken wat de politici hier de afgelopen jaren hebben verrenoveerd aan grenzeloos en vooral zinloos gesteggel en gezever over intergemeentelijke samenwerking. Het wordt bij voorbaat al tot mislukken gedoemd. Wij gaan een verjaars aan met Meersje en Maastricht. Daar ligt voor ons toch geen enkele DNA-match. Het is niet voor niks dat onze oude burgemeester nu, alleen nog maar opperbok, zich zo inzet voor de vredesvlam. Hij wil pijs en vrede met de buren. Groot met aangroten, gulpen witten en vals. Voordat die herindeling rond is, kunt je nog heel lang daar als burgemeester wonen. Maar wat wilst je ook met al die methodes die men hier in dit huis hanteert? De hupste de methode van kan. Dan geest je eerst iedereen horen wat er te zeggen heeft. Vervolgens spitsen dat er maar een hoop of in een buul.
rammelt toch het met, krijgt daar een mening uit en liegt die dan weer voor aan de aanlijn berg, oftewel de AB-stummers. En wat is ze dan? Een heel schoon Valkenbergstraat in Berg. En dan geeft het ook nog de Jan Vermeer methode. Gewoon zo lang blijven kallen dat ze het zelf gelooft. Met als gevolg dat ze de woede van de Valkenbergse overkant over de heen is. Terwijl dat Garoets niet een portefeuille is, Jan. En wat te denken van de Remy Meijers methode? Is er nog hier of is er al weg? Nog even, dat moet snel zien, nou, dan is er weg. De man is zo vlot, intussen de snelste bestuurder van Nederland. Nou, haal de voet. Hij is juist wie Luc. Die is nog sneller als zijn scherm. Ook met zijn mond is er heel vlot. De polvermolen waren lang afgebroken en ze dan huimloog. Maar daar zat ook nog een financieel aspect aan. En dat waren even vergeten. En wat dacht je van de Bert Doeven methode? Die is eigenlijk niet te beschrijven. Want die zuurste niet. Die huurste niet. Of ze zou van zijn zoon Niels moeten komen. Maar het allerschoonste is toch de methode Eurlings of Eurlings. De maakt eerst ruzie met Maastricht, de provincie en Meertje. Omdat de rouw het ook vink en vervolgens ga je nog even naar China in de laatste week van de burgemeesterschap. In Chengdu, of Chengmeet, Sichuan, of waar het Yangyu? Shangyo. Ik vind dat er kleine huisjes zijn. Die zou wel leuk zien. Of zo de inburgeringscursus al gaat doen. Als je geslagen bent, mag ik zo nog druk doen. Er is naar China gegaan om ervoor te zorgen dat heel veel Chinezen naar Valkenberg komen. Om ons prachtige geul en berkelpoort te bekijken. Ik snap dat wel. De opperbok dacht natuurlijk, als de Chinezen de Chinese moer kunnen bouwen, dan hebben ze vast nog het geld over om de Valkenbergse stadsmoer te herbouwen. En misschien hebben ze zoveel ping om eerst de Wolfstoren op de ruïne te herbouwen. Dan heb ik mijn eigen toren nog hoger als die van Vals. Maar het mag geen sloepreisje heten. Nee, hij moest en zou op die terug zijn voor zijn laatste sleuteloverdracht aan mij. Prins Maurice I. Althans, dat schreef hij gezet. Hij moet zo vlot terug zijn dat hij nog geen tijd meer heeft om de Chinezen erop te wijzen dat ze ons verkiezingen niet mogen hacken. Punt is dat hij de sleutel niet meer terugkrijgt. Op Esselen Goonstig staat hier een nieuw zwaargewicht, oftewel Jan Schrijen. Die heeft ook zijn eigen methode. De methode, stel dich maar bereid aan, dan kun je geen langstig. Jan Schrijen is afgestudeerd bioloog. Hij promoveerde op een eiwit. Zit dat ook niet in beer? Hij is ook kamerheer van de koning in Oost-provincie. Dus hij heeft ook ervaring in de horeca. Voor de nieuwe tijdelijke burgemeester en het gemeentebestuur heb ik een paar opdrachten voor de komende maanden tot aan de vastelavond 2018. Nog juist voor de gemeenteraadsverkiezingen. Zorg ervoor dat de middelen te veel zonder kosten de berg in kent om daar hun activiteiten te ontplooien. Het is toch te gek verweerd dat de oudste vastelavondsvereniging van ons land en Vita Boete flink moet betalen om haar eigen pantheon in te gaan. Daar hangen zoveel prinsen, burgemeesters en andere schoenlui aan de moer.
Daar moet Valkenberg groots op zien, op zo'n accommodatie. De rest van ons vastelavondsland is jaloers op Valkenberg en zou toch een zorgeren in het pantheon willen zien. Dat is pas PR en niet een Chinerijsje. Zorg ervoor dat onze stoomplein ook naar Valkenberg kan blijven komen. Steun de ZLSM, zodat ze hun machinisten kunnen opleiden om op dat kortstukje spoor tussen Valkenberg en Sint te mogen varen. Dat is pas PR voor Valkenberg. Zet de vredesvlam in voor een goede verstandhouding tussen bevolking, ondernemers en gemeentebestuur. Dan wordt van Valkenberg vanzelf een goede PR. Overwegens om de nieuwe kerk om te bouwen tot gemeenschapshuis voor Valkenberg en Broken. Dat scheelt weer een boekkosten voor het miljoenenproject van de oude brouwerie. Dat geeft pas PR voor Valkenberg. Gemeenteraad. Kies een vrouw als nieuwe burgemeester. Het wordt dan wel een oppergeit. Met een geit en een bok. Dat is pas PR voor Valkenberg. Houd het gebied van Maastricht af. Voordat ze het weet, blijven alleen de postcodes 6301, 6324 en 6305 over, in plaats van ons oude plaatsnummer. Dat is pas PR. Zorg ervoor dat de Kouberg wordt afgesloten met Porsche 2017, zodat de Amsterdam Gold Race niet door kunt gaan. Dat is pas PR. Zorg ervoor dat bij het volgende ouweverbal weer kleurenpoeier gebruikt mag worden. De ouwever kunnen dat best gebruiken. Dat is pas PR. Ik beloof u in ieder geval dat de belastingaanslag voor de gemeentelijke belasting pas na de vastelavond wordt opgelegd. Tot zoiets de sleuteloverdracht. Martin, vanaf deze plaats mag ik zeggen dat ze benoemd blijft tot opperbok tot minimaal en een nieuwe burgemeester gevangen is. Voor gewoon deze zo'n taak niet overdragen aan Jan Schreier, want hij heeft er al zorgen nog. Dus bij deze is dat ook geregeld. Goed zo. Weer heb ik eigenlijk nog een wens, eigenlijk voor de vastelavond van Valkenberg. Vastelavond is het feest wat ze samen vieren. Ik heb dat een aantal momenten al mogen metmaken. Dat was gisteren bijvoorbeeld onder de vastelavondmis. Hoe zo'n wordt gespeeld, hoe we samen de ode aan Valkenberg zingen. Dat is pas PR voor Valkenberg. Ik heb gezien de Raad van 11 gisteren in de Prinsentempel springen en hossen op een podium van 3 meter met 24 man. Dat gaat gewoon samen. Weer is mijn wens eigenlijk dat we samen met de Oudwiever, de Oud-Prinsen en Ministersociëteit, de Jeugdcarnaval en natuurlijk de Middelfield, de samenwerking die in gang is gezet onder deze verenigingen, weer gaan uitbouwen en samen heel veel plezier gaan hebben, niet alleen dit jaar, maar ook de komende vastelavondsjaren. Dankjewel.